De crisis waar, en Chris Keijnen zei het daarnet al, waar je zeven jaar lang als directeur van het Centraal Planbureau heel dicht bovenop hebt gezeten. In 2006 trad je aan. Toen was het inderdaad allemaal nog roze geur en maneschijn. Later zat je er dus middenin. Je hebt zelf gezegd van, ik heb dit niet zien aankomen. En dat verbaast me zo, omdat ik aan de ene kant denk, je bent econoom. Je zat in een functie van voorspellen. En heb je achteraf gezien, denk je van, ik ben naïef geweest, ik ben dom geweest? Of heb je zoiets van, nee, echt, dit is onmogelijk, ook nu nog? Nou, dat zijn twee momenten die belangrijk zijn, denk ik. De ene is, de crisis is echt begonnen niet in 2008, maar in 2007. En toen gingen er een aantal hedge funds in Amerika op de fles die in hypotheken belegden. En dat was meteen duidelijk voor insiders dat daar echt iets aan de hand was. Voor mij, ja, dat voor mij redelijk van buiten kwam, dat ligt voor de hand. Ik denk dat heel veel mensen gewoon, die hielden niet alles wat er in Amerika gebeurde goed bij. In Amerika waren er vanzelfsprekend wel mensen die daarvan op de hoogte waren. En toen een jaar later, in september 2008, ging Lehman op de fles met enorme gevolgen. Dus er zijn eigenlijk twee momenten. En de vraag is, ik vind eigenlijk de meest interessante vraag waarvan ik denk van, nou, dat had beter gekund. Wat heeft het CPB gedaan om tussen augustus 2007, toen die hedge funds in Amerika op de fles gingen, en september 2008, toen Lehman failliet ging, wat hebben wij toen gedaan om echt goed te begrijpen wat er gaande was? En ik denk we daar meer aan hadden kunnen doen. Want hadden jullie ook toen al door van wat daar gebeurt, dat gaat zijn effect krijgen? Ja, kijk, dat hele jaar heeft bol gestaan. Northern Rock is toen halverwege failliet gegaan. Er zijn nog wat meer banken omgevallen. Dus dat er iets goed mis was in het financiële systeem, dat was helder. De omvang van die problemen hebben we gewoon onderschat. En toen daarna in september ging Lehman failliet. En toen was dus de grote vraag. Ja, de gevolgen van het faillissement van Lehman, die waren denk ik door niemand op dat moment te voorzien. Tenminste niet, laten we zeggen in augustus of zo. Maar toen dat in september gebeurde en die crisis zich in volle omvang openbaarde en de financiële markten echt in september en oktober volledig op slot zaten. Toen was wel duidelijk dat er iets heel ernstigs gaande was. Dus eigenlijk, wat ik denk dat vooral verkeerd is geweest, dat wij tussen zeg maar augustus 2007 en september 2008 onvoldoende gedaan hebben om goed na te gaan wat er nou precies gaande was in Amerika en wat potentieel de gevolgen konden zijn voor Europa en Nederland. Stijker open. Ja, die andere vraag was, vraag eens aan Teulings. We hebben nog steeds dalende werkgelegenheid, de rente blijft laag, wellicht deflatie. Hoe moet je dan die WW'ers gaan financieren? Nou ja, kijk, dit is een duidelijke vraag. Hè? Het gaat slecht met het land en dus gaan er meer mensen krijgen een werkloosheidsuitkering. En hoe moeten we dat betalen? Ja, dat is een van de oorzaken waarom het zo moeilijk is om het financieringstekort weer op orde te krijgen. Zolang huizenprijzen dalen, want dat is een hele belangrijke factor in het slecht gaan met de economie. En zolang de overheid fors blijft bezuinigen en dus de productie terugloopt, de consumptie terugloopt, dan zie je dat tegelijkertijd dus ook meer mensen werkloos worden. En dat legt weer een extra druk op de begroting. Dus dat zijn allemaal van diezelfde. Volgens mij is dat juist nu net gestabiliseerd, toch? Ja, dat begint nu, omdat die werkloosheid niet meer verder stijgt, begint dat tot rust te komen. Dus ooit komt dat allemaal wel weer goed. Maar die tussenliggende jaren hebben we gewoon echt heel veel last gehad van toch een heel fors bezuinigingsbeleid. Kijk, ik denk ook maar het wordt natuurlijk allemaal aangepast. Overal wordt geld vandaan gesprokkeld. De uitkeringen worden ook ernstig korter gemaakt. Dus je krijgt minder lang, heb je recht op een uitkering. Zijn dit inderdaad manieren om het allemaal toch rond te krijgen? Of is de zorg terecht van deze luisteraar dat hij zegt van, komt er een tijd dat er misschien straks geen geld meer is? Ik denk dat we er op een gegeven moment over het bezuinigingsbeleid van de periode, zeg maar 2010, 2015. Ik bedoel, die beslissingen zijn nou genomen. En op een gegeven moment moet je erover ophouden. Want het is toch gebeurd. En je moet dat ook niet weer terug gaan draaien nu. Want dan krijg je een jojo-beleid. En niks is slechter voor het vertrouwen dan een jojo-beleid.
Ik denk achteraf, gewoon, en ook als je kijkt naar hoe dat in andere landen gelopen is, in de VK, in de Verenigde Staten, die dat niet gedaan hebben, en je ziet echt dat het beter gelopen is, dat wij dat niet goed gedaan hebben. En wat, heel kort en duidelijk... Gewoon te veel bezuinigd. Te veel bezuinigd en bij de huizenmarkt, denk ik, een aantal maatregelen genomen. Laten we zeggen, daar zijn maatregelen op elkaar gestapeld. Er was een crisis, dat was natuurlijk al nooit goed voor de huizenprijzen. Tegelijkertijd is de hypotheekrenteaftrek aangepakt. Nou, dat moest een keer gebeuren. Ja, daar heb je heel wat columns aangeweid en geprest. Ja, dat valt eigenlijk wel mee volgens iedereen mij. Iedereen valt erdoordringen dat we daar echt iets aan moesten doen. Daar moest een keer iets aan gebeuren. Dat zie je nu ook. Eigenlijk erkent iedereen dat. En het is dus gewoon echt gewoon stom dat we dat niet eerder gedaan hebben. Ik bedoel, echt, laten we nou wel wezen, dat is in de periode 2003-2005... veelvuldig door allerlei mensen aan de orde gesteld. Door IMF en OESO aan de orde gesteld. Iedereen was daar moet iets aan gebeuren. Als wij dat in die periode gedaan hadden, was het zonder problemen gelopen. Nu hebben we het gedaan op het meest ongelukkige moment. Heel erg dom. En het tweede is dat we tegelijkertijd ook op andere punten de woningmarkt aan scherp. En dat heeft te maken bijvoorbeeld met de nationale hypotheekgarantie die weer wat teruggedrongen wordt. Dat heeft te maken met loan-to-value ratios die worden verlaagd. Dus dat betekent dat je voor de waarde van je huis vroeger mocht je zeg maar 120% lenen. Nou, dat was ook wel absurd veel. Maar we gaan dat nu versneld tempo terugbrengen naar onder de 100. Ik denk dat we daar beter even een paar jaar mee hadden kunnen wachten, want dat versterkt de huizenprijscrisis. Het blijft altijd maar zo gevoelig liggen, hè? Die huisjes, die heilige huisjes bij ons. Heilige huisjes, kijk naar Adrie Duivenstein. Die had vlak voor de kerstvakantie bijna alsnog Rutte over de kop gekregen. Wonen is natuurlijk een eerste levensbehoefte. En bovendien een hele dure levensbehoefte. In Nederland. Overal in de wereld. Wonen is van de totale kapitaal, de waarde van het kapitaalgoederenvoorraad die ergens staat, is dat, laten we zeggen, 2/3 of de helft zo ergens in die orde vergroot. Het is een hele belangrijke post. Maar ligt dat ook in andere Europese landen zo gevoelig? Wonen dat is dit thema? Altijd een gevoelig thema. Dus dat is verder niet zo heel bijzonder. Als je gewoon internationale rapporten leest en dan vergelijkt wat ze over landen vinden, dan vinden ze wel dat wij een heel idioot systeem van hypotheekrenteaftrek hadden. Het kostte kapitalen natuurlijk. Maar kapitalen, ik moet zeggen dat ik altijd wel blij was. Hoor, als het op mijn bank dat geldt voor ons allemaal. En dus waren we allemaal teleurgesteld toen het veranderde. Goed, van de vraag van de WW, hebben we daar nu een heel kort eenregelig antwoord op voor deze luister? Eenregelig antwoord is, ik bedoel, extra werklozen, dat kost extra geld, want er moet meer WW betaald worden. En dat draagt dus bij aan een hoger tekort. En dat is een van de redenen waarom het zo ontzettend moeilijk blijkt om dat tekort onder controle te krijgen. En hoe essentieel het ook is om die werkloosheid stabiel te houden, of in ieder geval te stoppen. Ja, ik denk dat we nu, wat dat betreft, de stijging van de werkloosheid, die lijkt er wel een beetje uit te zijn. Gelooft u daar, of zeg ik weer, komt toch omdat ik je heel erg als een autoriteit zie met iemand die met zoveel cijfertjes en ingewikkelde modellen loopt te zwaaien. Dan ga ik automatisch toch u zeggen. Ja. Geloof jij dat die werkloosheid nu inderdaad stabiel blijft, ook in 2014? Je hebt er veel verstand van. Want voorspellen blijft allemaal heel erg lastig. Ik denk eerlijk gezegd wel dat we hier gewoon met die werkloosheid redelijk een dieptepunt bereikt hebben. Dat lijkt me voor de hand.